De sneltestritten op het Ameland is nu 2 weken draaiende. Nota zucht elke dag er weer roos uit. Verschilt van geen, dat is wel heel stil, tot 10, 12 personen. Maar het loopt wel goed. Mensen zijn blij met de voorziening, tevreden ook. Gelukkig valt het aantal positieve uitslagen nog enorm mee. De maand november blijven we sowieso open. En ja, we gaan zoetjes aan bepalen wat er dan verder nog mogelijk is. Want als het heel rustig blijft, ja, dan kan het voor ons eigenlijk niet uit om het open te houden. Maar op het moment dat er meer vraag is en er wordt meer gebruik van gemaakt, ja, dan kunnen we met gerust hart de deuren open houden. Een coronatest vinden mensen toch nog wel eens wat spannend. En soms stieren schaam je mensen harde drek voor. Het kan confronterend zijn, hè, dat je denkt dat het niet zo is. Ja, en als het dan wel zo is, je verwacht het misschien niet of wel. Maar het merendeel van de mensen staat er wel heel nuchter in. Die zeggen oké, iedereen kan in deze periode van het jaar een verkoudheid oplopen en dus klachten hebben. Moet je dan thuis blijven of kun je laten testen en dan wel met een gerust hart verder aan het werk gaan? De daling in het aantal besmetting is al aardig aan de gang. Maar toch staat ondernemer Marcel Kroon nog geen spijt van de start van deze commerciële testritten. Ja goed, we hebben best wel een hoop tijd en energie en moeite erin gestoken om dit op Ameland te kunnen openen. We kunnen niet in de toekomst kijken, maar tot op heden heeft het in ieder geval wel nut gehad. De feestdagen komen er ook weer aan, dus verwacht je de bewoners en ondernemers druk op het eiland. Aan het treden golf op het eiland denkt Marcel in elk geval nog net. We hebben hier veel ruimte. De Ameland houdt zich overal strikt aan alle maatregelen. Mensen zijn welkom, mogen op vakantie, binnenland. Vakantieaccommodaties zijn open, mensen kunnen met een gerust hart komen. En eventueel kan je dus ook laten sneltesten als je dat wilt.